Amen. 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 Zamba kumisama. Dat de Heer geprezen mag worden. Zamba zwalokum. Dat de Heer geprezen mag Pona worden. oye asali. Voor wat Hij heeft gedaan. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefd in Christus. Venir dans la présence de Dieu. Om te komen in Gods Ce aanwezigheid. n'est pas par hasard. Het is niet zomaar. Et ce n'est pas aussi une mérite. En het is ook niet dat verdiend is. Mais c'est la grâce. Maar het is genade. Ongana yotozui. Die wij hebben Pour ontvangen. lelo tozala liboso ya Nzambe na Om mpona. vandaag voor de Heer te kunnen Et staan. toza na réunion En we spirituelle. hebben een geestelijke Je ontmoeting. parlais avec un frère. Ik sprak met een Je broeder. lui ai dit. En ik zei tegen Il hem. m'a dit, mais pourquoi les chrétiens, Waarom quand christenen, nous sommes dans les églises, wanneer we in de kerken nous zijn, sommes souvent distraits. ze hebben zo altijd afgeleid. David, non, et ça par rapport. Ik zei, het is door Il y a middel van considération, il y a Nzambe, oh yo, ye de koluka. erkenning van de God die jij komt Parce que zoeken. tant que nous considérons Nzambe, oh yo, ye koluka. Want wanneer u in acht neemt de persoon die komt Il est zoeken, le tout-puissant. dat u erkent dat hij de Et Allemachtigste il est is. au-dessus de tout. En dat hij boven Ta alles is. position aussi devant cette personne Dan zal uw positie tegenover deze est comme ça persoon différent. heel anders Il zijn. est grand que le roi de ce monde. Hij is groter dan de koningen van de Puissant que aarde. le prince de ce Hij monde. is zelfs machtiger Il dan est iedereen. tout pour nous, Hij les is chrétiens. alles voor ons. Le monde a été créé par lui et par sa De parole. wereld is geschapen door middel van La hem en zijn parole de woord. Dieu est puissante. En de woord van God is La machtig. parole de Dieu est créative. De woord van God is Il peut créer dans ton Hij cœur. kan creëren in Makamo est bien in bâti. uw hart alles wat Il peut verwoest créer was. dans ta vie. Hij kan Makamo creëren est bungaki. dingen die Il verloren est was. capable Hij is in de staat créer om te des creëren choses. Et dingen. même les médecins, Dat zoals de même les medicijnen, médicaments, zelfs de et dokters Kokiko niks kunnen mais le doen. Dieu que nous prions Maar de Heer wie est wij capable bidden, de le faire. Hij is in staat om het te doen. Alléluia. Halleluja. Je bénis mon Dieu. Ik zegen mijn God. Et je dis merci à mon pasteur En ik zeg dank u wel tegen mijn pastor. pour ces moments, Voor dit moment. pour ce temps. Voor dit tijd. Et Yakopo Nangana à la devant son peuple. Om mij uit te kiezen om voor zijn volk te kunnen staan. Et comme je dis souvent, En zoals ik vaak zeg, tenir devant, voorin c'est staan pour parler. is om te De la spreken. part de Patrick, Niet in mijn naam, c'est de la part de Dieu maar het is in de Tout-Puissant. naam van de Allermachtigste God. Et là, il y a un message, mon. En ik ben met een boodschap gekomen. Message, il y a pour encourager une personne. Een boodschap om iemand te bemoedigen. Et mon thème est Ali, la vie est une surprise. En het thema is: het leven is een verrassing. La vie est une surprise. Het leven is een verrassing. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde in Christus. quand j'ai eu le temps de préparer ce message, Toen ik de tijd had om dit boodschap voor te bereiden. depuis longtemps, j'ai rendu et j'ai regardé dans le monde. En heel lang ging ik kijken in de wereld. Et je vois que le monde, En ik zag dat de les gens wereld. vivent par rapport à des réalités. En ik zie dat mensen leven volgens de realiteit. Beaucoup de choses sont des réalités de ce monde. Vele dingen zijn realiteiten. Les réalités ne Realiteiten sont pas la vérité. zijn niet de waarheid. Alléluia. Amen. C'est des réalités. De realiteit. En Hollande, In je Nederland. dois Ik travailler moet werken pour gagner le pain. om brood te Il y a verdienen. des fois, En soms on souffre pour voir les papiers. hebben we het moeilijk om papieren te Il y a des krijgen. fois, on gagne les outcarings. Soms krijgen we zelfs Ce sont des uitkering. réalités de ce Dat pays. is de realiteit van dit Mais ce land. n'est pas ça la vérité. Maar dat betekent niet dat dat de La waarheid is. vérité est autre chose. De waarheid is wat anders. La vérité voit d'autres choses. De waarheid ziet anders. Les réalités peuvent voir aussi d'autres De choses. realiteit kan ook anders Mais la kijken. vérité Maar de voit waarheid aussi d'autres choses. ziet ook andere La dingen. Bible déclare De Bijbel les verklaart justes dat de ne vivent pas juisten par rapport aux réalités. niet gingen leven volgens de Mais les realiteit. justes Maar de vivent juisten, par rapport à la foi. ze leven volgens het Or, geloof. la foi est contraire aux réalités. Want geloof is het tegenovergestelde van de realiteit. Want Sont christenen, accablés de réalités. we zijn vast, we zitten Ah, vast tu in de vois, realiteit. serviteurs de Dieu, Oh, ziet u dienaars sont van des God. réalités. Dit zijn allemaal Oui, ce sont des realiteiten. réalités. Ja, het klopt. Mais il y a aussi la Maar vérité. er bestaat ook de waarheid. Or, la vérité, Want de c'est waarheid, quelque chose het is que iets même les réalités dat zelfs de
de realiteit niet eens kan begrijpen. Est-ce que quelqu'un est prêt pour écouter la vérité? Is er iemand bereid om de waarheid aan te horen? Est-ce que quelqu'un est présent Is er pour iemand recevoir la vérité? aanwezig om de waarheid te La ontvangen? vérité, rien que la vérité. De waarheid en enkel de Vous waarheid. connaîtrez la vérité vous U zult de affranchira. waarheid kennen en de waarheid zal je bevrijden. La chose la plus facile Wat het meest makkelijkste dans la is vie des hommes, in het leven van de mens. ce n'est pas les réussites, Het is niet het mais slagen, c'est l'échec. maar het is het falen. Un homme a dit, Iemand zei tegen mij, dis-nous zeg tegen ons, quelle chose welke dingen dans cette terre hier op aarde est la plus facile de is toutes les het choses. makkelijkste van alles. Cet homme a dit, c'est l'échec. Die persoon zei, het is het falen. Personne travaille pour échouer. Niemand gaat werken om te falen. Personne travaille pour l'échec. Niemand werkt om te falen. Nous tous, nous travaillons pour la réussite. Wij werken allemaal om te slagen. Nous tous, nous travaillons pour les succès. Wij werken allemaal om succesvol Mais te dans le zijn. chemin de travailler, Maar wanneer je onderweg bent il y a naar des het échecs werk, qui nous surprennent. zijn er ook falingen die wij zien. Un homme, boxeur, a dit, Een bokser had gezegd, si je peux compter als ik kan tellen combien des échecs hoeveel keer ik ben gaan que j'ai eu falen, dans ma vie hoeveel keer ik ben gaan falen in mijn et les leven réussites, en hoeveel keer ik ben alors gaan les échecs slagen. sont trop nombreux. Hij zei, hij is zo vaak gaan Je falen, ne peux les compter. ik kan niet eens tellen. Mais je peux compter quelques succès Maar ik kan wel een paar goede dingen opnoemen. que j'ai eu dans ma vie. Wat ik heb ontvangen in Il a mijn dit, mon leven. réussite, Hij zei hoe ik ben aan het ce sont slagen. des échecs. Het waren de falingen Et les succès en het succes de Salina réussite. wat ervoor heeft gezorgd dat ik kan slagen in het leven. Alléluia. Halleluja. Na combat ya box, Wanneer iemand in de wedstrijd is van een box, ba préparaka pendant ba année ou ba mois. ze bereiden zichzelf voor jaren of maanden. Pourquoi? Waarom? Parce qu'il y a des adversaires on a kutanaye. Want hij weet dat zijn tegenstander, Kunaye, dat zijn vuist, et ça n'a plus de 300 km l'heure par minute ou misschien seconde. 300 kilometer per uur per seconde heeft. Et ça 3 kilos. Het is heel heftig. Parce que le connaît ba Mike Tyson. Mensen zoals Mike Tyson, Kunaye, ça dit presque na 300 km par seconde. zijn vuist was bijna 300 kilometer per seconde in Et snelheid. pour résister, En om dat te la weerstaan, coupe est dans la puissance. die vuist die met zoveel kracht Et Seigneur komt, nous a préparé aussi, dan moet je zelf ook voorbereiden. mental et physique. Mentaal en fysiek. Et victoire, il y a boxe. En de overwinning van het Et boksen, ça c'est parce qu'on est KO. het is niet omdat je die persoon heeft laten Parce vallen. qu'on a qu'est-ce qui va couper. Maar het is omdat je ging slaan, On a qu'est-ce qui aurait été. dat je het hebt ontvangen, On peut qui. dat je bent gaan Mais au vallen, maar télématch. dat je weer bent gaan opstaan. Alléluia. On a qu'est-ce qui. Je hebt het ontvangen, On peut qui. je bent gevallen, Mais au en je télématch. bent weer gaan opstaan. Mais on continue à En qui. je bent doorgegaan. Jésus-Christ a son loba. Jezus Christus zegt, La nature elle-même de natuur hemzelf, ne vous enseigne-t-elle pas. is dat niet ons aan het Si onderwijzen? les chrétiens Als de christenen comprennent la nature, de natuur konden on comprend begrijpen, aussi dan kunnen we ook comment Dieu begrijpen travaille. hoe de Heer werkt. La surprise, c'est quelque chose inattendu. Een verrassing is iets wat je niet had verwacht. Quand nous préparons nos projets, Wanneer we dingen aan het voorbereiden zijn, on voit seulement du succès. we zien alleen het succes voor ons. Et le chemin, il y a succès. Maar onderweg naar het succes, Mais au moins, le projet a échoué. dan zult u zien dat u kunt falen. Pour lampe, oh, est dans la lampe. Zodat deze lamp een lamp kon worden. Et ça, échec, il y a plus de 1000 fois. Die persoon is heel vaak gaan falen Lampe. voor een lamp. Pour tout le monde, on lampe. Om het vandaag als een lamp te Les kunnen zien. échecs, Het is
hoe die persoon ging falen. 1000 fois. Van misschien meer dan 1000 keer. Nous devons créer là. Een persoon die de lamp probeerde te Azaki creëren. n'a pensé à créer lampe. Hij had in zijn gedachten om de lamp te Première lampe à creëren. Salaki. De eerste lamp die hij had gemaakt Et Chouaki. was gaan falen. Deuxième aussi. De tweede was gaan falen. De derde was gaan falen. Quatrième. Vierde. Mais à continuer à qui? Maar hij bleef Première doorzetten. lampe est Resisaka. De eerste lamp dat ging Et slagen. Salaka lampe à kilo. Het was een lamp met heel veel gewicht. Mais comme Resisaka Kopela. Maar omdat het is gelukt om aan te kunnen A gaan, comprendre que oui. had hij begrepen van Tu ja, dois améliorer. nu moet ik meer mijn best La gaan doen perfectionner. om het in perfectie te brengen. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde, La vie que nous vivons. het leven waar we in Il y a leven, plein de réalités. er zijn heel veel Et realiteiten. même la parole nous enseigne. Zelfs het woord is ons aan het Dans la vie de onderwijzen Job dat in het leven van Job et de Joseph. en van Jozef, Job était intègre, Job was integer fidèle à Dieu. en hij was heel trouw aan God. Job ne pensait pas un jour Job dacht nooit op een dag qu'il allait tomber. dat hij zou vallen. Mais le diable parcourit la terre. Maar de duivel ging altijd zoeken. Et Dieu lui posa une question. En de Heer stelde hem een vraag. Tu viens d'où? Van waar kom je? L'ennemi a dit, je viens parcourir la terre. De vijand ging gewoon even rondzoeken, Et c'est Dieu rondwandelen. qui a demandé. En het is de Heer die Est-ce que tu vroeg, as trouvé mon serviteur? heb jij mijn dienaar gevonden, Job? Et c'est là où Makambe Banda. En het is daar waar dingen zijn Ce n'est pas begonnen. Job qui avait dit qu'il est intègre. Het is niet Job die zei dat hij integer was. Mais c'est Dieu qui disait que Job était Maar het intègre. was God hemzelf die zei dat hij integer was. Ton intégrité, Uw vastberadenheid. quand Dieu l'éprouve, Wanneer de Heer het akkoord geeft. quand nous avons prouvé en nous, Wanneer de Heer het akkoord geeft. bien-aimé dans le Seigneur, De Heer, on geliefde. s'en kaka lo lenye U zult mokoti. niet hetzelfde blijven. Joseph aussi même chose. Jozef ook hetzelfde geval. L'élévation de Joseph Hoe Jozef opstond, est bandit na likolote, het begon niet vanaf est boven. bandit na valeur. Het begon beneden. Les Dus bij propres frères zijn de eigen broer Joseph. van Ne Jozef. ba traisaki Joseph. Dan hadden Jozef verkocht. Joseph akoka koloba. Jozef kon zeggen, Mais nasali. wat heb ik gedaan? Encore qu'on peut se justifier. Hij kon misschien zoeken om zichzelf recht te Encore qu'on peut rechtvaardigen. se défendre. Hij kon misschien zichzelf verdedigen. Mais c'était la volonté de Maar het Dieu. was de wil van God. Enfant chéri de son père, Hij was het eerste lievelingskind van zijn vendu vader. c'est ses frères. En hij was verkocht door zijn eigen broers. Allait En hij ging dans un pays étranger. in een vreemde land. Ayebaki motote. Hij kende niemand. Mais son identité était reconnue. Maar zijn identiteit was erkend. Qu'il était l'un des Hébreux. Dat hij een van de Hebreeën Bien-aimé was. dans le Seigneur, Geliefde. dans la vie, In het il y leven a les surprises qui viennent. zijn er Mais verrassingen ton gekomen. identité, Maar uw il faut identiteit être la reconnue. moet altijd Même erkend dans les zijn. douleurs, Zelfs in het pijn. même dans la Zelfs in maladie, de ziekte. ton identité Uw doit identiteit être reconnue. moet altijd erkend zijn. Alléluia. Halleluja. La surprise, De verrassingen c'est quelque chose inentendu. is iets onverwachts. Ça peut être bon ou mauvais de tes yeux, dans tes yeux. Het kan goed of slecht zijn in uw ogen. Dans au kutani ne loko moko, Wanneer u iets tegenkomt là na satanda qui te en u zegt van, oh, ik had het niet verwacht. et qu'on tombe comme négatif. Het kan misschien negatief zijn. Mais à cause des choses négatives, Maar juist door het negatieve parce que belle va qu'elle a profondeur, il y a sommeil. zijn mensen in de diepte gegaan van het slaap. Pour akutani na échec na vie. Omdat hij het falen heeft ontmoet. On est à Lucas surmonter In plaats dat hij opstaat pour continuer. om door te zetten. Il y a tikali na profondeur, il y a sommeil. Maar je blijft in de diepte van de slaap. Et le langage comme il faut changer. En de taalgebruik verandert. Ah, to yaka ko tika bango. Oh, we zijn gekomen hun alleen te Biso brengen. toza ba makila oye simbaka nango te. Wij zijn mensen, als we iets doen, het lukt niet. Na meki me na zwi na ngelo. Ik heb geprobeerd en geprobeerd, maar het lukt niet. Na tika bango basala. Ik laat het gewoon doen. Ebongela bango. Het is voor hun. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde, Dieu t'a créé God heeft u non geschapen pour accompagner les autres dans niet cette om terre, anderen
anderen te begeleiden hier op aarde. Dieu t'a De créé Heer heeft u et il geschapen. t'a donné des En hij heeft capacités u et capaciteiten des gegeven. possibilités En pour mogelijkheden. faire des dons ce que Dieu t'a Om donné. te doen wat God u heeft gegeven. Chacun de nous, tout le monde, Iedereen en hier. nous, il y a une portion de gloire. Er is een portie van glorie. La Bible dit, De Bijbel zegt, Jésus-Christ a donné la parabole Jezus Christus gaf een pour les gezegde talents. voor de Il a talenten. donné les talents. Hij gaf Et pour talenten. un autre, il a donné un talent. En voor een ander gaf hij 1 talent. Ayoka qui peur. En hij was bang. Un talent, Hij zei 1 tu vas talent. travailler, perdre. Als ik ervoor ga werken en Quand verlies. tu l'as dans le méchant. Mijn koning is altijd heel snel boos. Ayoka ko silike la ngai. Hij gaat boos Faut worden. maintenant enterrer yango. Liever dat ik het ga Bien-aimé dans le begraven. Seigneur. Geliefde. Les choses ont à ma pesa De yo. dingen dat God je heeft Non pour gegeven. enterrer yango sous la terre. Niet om het te begraven onder Mais de pour aarde. travailler na yango. Maar het is natuurlijk, het kan On te kokota na vermenigvuldigen. échec. U kunt met Mais falingen. échec de l'ikolo ba te ko suka na échec. Maar het wil niet zeggen dat u daar zal blijven. Alléluia. Halleluja. Et c'est tout pour enterrer ka talent o azwaka. En deze man had zijn talent verborgen, Et quand il y a begraven. plus pur que ndenge ye abandon ko kan eza En solution. het was zelfs erger geworden dan wat hij dacht dat een oplossing was. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde, Et la Bible, de Bijbel, ezolakisa biso aussi. en laat ons ook zien Bamosusu bakutana aussi dat sommigen na ook baépreuve na vie. sommige dingen hebben meegemaakt. Au lieu mema bango na sommeil, In plaats dat het brengt in een diepe emema slaap. bango na vie de prière. Het heeft hem gebracht in een gebed. Yango nayebisa moto moko na après-midi ya Daarom kom ik lelo. zeggen tegen een persoon, Malgré les circonstances de la vie, wat er ook gebeurt in het malgré les leven, réalités de ce monde, ondanks de realiteit van de Prie Dieu. wereld, bid tot God, cherche Dieu, zoek God demande la volonté de en Dieu. vraag Gods Parce wil. qu'à chaque chose, Want met alles Dieu a préparé une porte heeft de de sortie. Heer een deur voorbereid om daaruit te komen. Comment on peut glorifier ton Dieu? Hoe gaat u uw God verheerlijken? Comment? Hoe? Ce qui yo ont expérimenté te, Als u niet heeft ervaren la gloire de glorie dans Nzambe na van bongo. God in uw Oh, la leven. gloire Want de ne glorie commence pas au sommet, begint niet mais in la de slaap, gloire maar de glorie commence sous la terre. begint onder de grond. Palmier. Palmier. Palme bon. Oh, palmboom. Et ça, la selle, c'était le seul bon oyo et résistaka contre ma tempête. Het is de enigste boom dat tegen alle aanval kan. Mais dis pourquoi? Weet jullie waarom? Parce que racine principale, il y a palme. Want de wortel van de palmboom, Abandaka kokola na profondeur. hij gaat heel erg diep. Et yango, et pas la biso na Congo, tu zaka na palme bon ezalaka plus de 10 mètres. In Afrika had u misschien palmbomen die langer was dan 10 meter. 5 to zaka na lopam. We hadden er 5. Pour ba déraciner yango. Om het eruit te halen. Ezalaka vraiment libulu ya molai. Het was een hele diepe Et racine principale, il y a palme bon. en de principale wortel van de palmboom, Ezalaka comme élastique. het is alsof het elastiek is. Donc on peut jamais qu'on brise yango. Dus ze kunnen nooit gaan breken. Eza lokola nzete ya lipela. Nzete ya koa. Het is net als een boom van een guava. Guava. Nzete wana ebuka na kate. Die boom gaat niet in 2. Lipela, oyebi lipela Jean. Oh, lipela oyebi. Nzete na to ogumi yango. Ook al gaat u die boom buigen, Ebuka na kate. het gaat nooit Et dans sa breken. forme, oh yo zo pesa. Het zal juist een vorm krijgen Après wat u ce hem continue à geeft. son. En als u het loslaat, gaat hij weer terug. Pourquoi? Waarom? Parce que forme na nzete wana. Want die vorm van die Elle boom, résistaka contre les tempêtes. het kan tegen elke wind. Elle résistaka contre les vents. Het kan tegen elke Elle wind. résistaka contre les problèmes. Tegen alle Eza problemen. ba nzete oyo. Er zijn bomen ezalaka jamais localisé facilement. die nooit zo snel gelokaliseerd kan worden. Alléluia. makambo oyo ozokutana nango na vie De dingen die u meemaakt in het leven, ezosala mpo emengo na profondeur. het zorgt ervoor om u te brengen in de diepte. Mais yo ozalaka so okutani na problème Maar wanneer wij problemen zien, okimaka dan rent u altijd na weg. problème. Uw problemen.
Oui, hey, non. Wij zeggen dan, helemaal niet. Makambo yote. Dat zijn deze dingen niet. Et ça qui a des anges. Er waren 2 engelen On va parcourir la terre. die op aarde aan het rennen waren. Ze waren aan het lopen. Voyage de bango c'est là kilo. En hun reis was erg lang. Mais leur voyage c'est là qui pour na destiné ici kalmoko. En hun reis was van een bepaalde bestemming. Et pendant leur marche. En durende hun reis, er was nacht gekomen in het dorp. En ze zagen een huis van een rijk. En ze zeiden, laten wij de nacht doorbrengen in het huis van een rijke. En ze kwamen naar binnen. En ze vroegen om toestemming. Ze zeiden, we zijn passagiers. Onze reis is erg lang. Kunt u ons toelaten om de nacht hier door te brengen? Want de volgende ochtend zullen wij doorgaan met onze reis. In het oudere tijden waren deze dingen erg normaal. En dat wanneer mensen op reis waren om doorrijden, dat ze vroegen aan mensen toestemming. Mogen wij overnachten? Zelfs in het dorpen. Tot vandaag is het nog steeds in het dorpen zo in Congo. En de rijke die ontving de 2 engelen. En hij nam een diepe plek in een kelder. En hij had een kelder dat hij voorbereid voor hen om te slapen. En ze gingen hen om te slapen. En in de avond, de oudere engel, hij zag een gat in de muur. Hij stond op. En hij begon het te repareren. En hij heeft deze gat verborgen. En de jongere engel die zag wat hij aan het doen was. En de volgende ochtend, ze stonden op. En ze gingen verder met hun doorreis. En toen waren ze weer in een andere dorp gearriveerd. Ze gingen naar een huis. Van boeren. En er waren maar 2 mensen, 2 boeren. En de vrouw en de man. En ze kwamen het huis binnen en ze zeiden, onze reis die is lang. Sta ons toe om hier te overnachten. En morgenochtend zullen wij doorgaan met onze reis. En deze man, en deze boer, hij zegt, jullie zijn van harte welkom. Kom in mijn huis. En hij waste hun voeten. En hij gaf hem te eten. En hij gaf hun een kamer. Het bed waar zij op sliepen. Hij zegt, slapen jullie maar daar. En de volgende ochtend, als jullie heel vroeg wakker worden, maak je niet druk. Ik heb bepaalde voedsel, ik heb bepaalde dingen gereed gemaakt wat jullie kunnen meenemen in de doorreis. En ze gingen slapen. En in de ochtend, toen ze wakker werden, ze merkten op dat deze familie in een wening waren. Petit ange amoni. En de jongere engel zag het. En deze mensen hadden alleen maar 1 vaas. Oh, ze hadden alleen maar 1 koe. En deze koe die was zwanger. En deze koe, en die gaf hun melk. En die gaf hun kaas. En toen ze wakker werden, wanneer ze wakker werden, was dat hun rijkdom. Maar toen ze huilden, en de jongere engel zei tegen de oudere engel, waarom heb je toegelaten dat de dood binnenkomt in deze gezin? Daar waar we waren bij de rijke mensen. Là-bas, tu avais trouvé une trou. En daar heb jij een gat gevonden in de muur. Et tu avais réparé les trous. En je hebt die gat gerepareerd. Mais pourquoi tu as permis ces choses? Maar waarom sta jij deze dingen toe? Dans cette famille si merveilleuse. In deze geweldige familie. Accueillante. Deze welkomfamilie. Hospitalier. Deze ontvangstfamilie. Ze hebben ons goed ontvangen. Permis cela. Maar waarom staat u dit toe? Et le vieux ange commence à dire. En de oudere engel begon te zeggen.
Mon petit, Hey jongeren, chez les riches, bij de rijken je voyais les richesses venir encore en abondance. zag ik heel veel rijkdom komen in overvloed. Et par les trous que les richesses devaient rentrer. En bij de gat waar de rijkdom moest komen, Et le coup là-bas, ça a été hospitalier, accueillant. omdat ze niet verwelkomst waren. Ik heb gezegd, zulke mensen, als zij nog rijker worden, zullen ze met mensen spelen. En daarom heb ik die gat dichtgemaakt van de rijkdom. Mais pourquoi tu as permis la vache de cette famille à Koufa? Maar waarom heb je toegelaten dat de koe van deze familie stierf? Il a dit quand nous dormons, Hij zegt toen wij sliepen, pendant la nuit, gedurende het il y nacht, avait l'ange de la mort qui passait. er was de engel van de dood die langskwam. Et sa destinée En zijn bestemming, était pour prendre la femme des fermiers. het was om de vrouw van de boer te Et j'ai dit nemen. à l'ange En ik heb tegen de engel de la gezegd, mort, van de dood, ne prends pas la femme de cette neem femme. niet de vrouw van Mais deze je man. te permets En ik sta je de toe prendre la vache. om de koe te Car nemen. la vache est remplaçable. Want de koe is vervangbaar. Mais la femme n'est pas remplaçable. Maar de vrouw is niet Je vervangbaar. permets des choses qui sont remplaçables. De Heer staat dingen toe wat Éthique vervangbaar à nos zijn. vies, Om hem weg te halen uit je éthique à leven. nos familles. Om weg te halen uit Mais je les leven. choses qui sont irremplaçables, Maar de dingen wat Dieu onvervangbaar ne zijn. permettra De pas Heer staat dat de niet toe. quitter le monde Om plus te tôt. verlaten in jouw Parce leven. que cet homme était accueillant et Maar hospitalier. deze man die was verwelkom. En hij vindt goed ontvangen in onze Il y leven. a des choses qui Er viennent. zijn dingen die On komen. les de demander la volonté de In de Dieu. plaats is er een veelvraag van Toi, de tu Heer. la mentes toujours. Jij die gaat altijd klagen. Pourquoi? Waarom dit? Pourquoi ça? Waarom zo? La Bible dit, De Bijbel verklaart, Hébreux chapitre 13, verset 2. Hebreeën 13 vers 2. Hébreux chapitre 13, verset 2. Hebreeën hoofdstuk On 13. le dit, De Bijbel zegt, n'oubliez pas l'hospitalité, car en exerçant, quelques-uns ont logé des anges sans le savoir. Alléluia. halleluja. L'ange, De engel, ma serviteur, het zijn knechten, ma messager, het zijn boodschappers et pas ensemble. van de Heer. Ce qui Dieu veut parler à son peuple. Als de Heer had gesproken tot zijn volk, Si Dieu veut utiliser son peuple, als de Heer zijn volk wil Dieu gebruiken, ne prendra pas la forme des animaux. hij zou niet de vorm nemen van een dier, Mais Dieu prendra sa propre forme, maar hij zou zijn eigen vorm zou die son nemen. image. Zijn beeld. Et la Bible dit, En de Bijbel dans le verklaart livre de Genèse, in het boek van Genesis, Dieu avant de créer l'homme, voordat hij een mens had il avait geschapen, dit créons l'homme hij zei schapen à persoon notre naar image onze et evenbeeld à notre ressemblance. en naar onze beeld. Voilà pourquoi En dat is de Dieu reden ne peut pas prendre l'image des animaux dat de Heer niet de beeld kan pour nemen van de sauver dieren son peuple. om zijn volk te Dieu redden. prendra seulement Hij l'image neemt de alleen maar l'humanité. de beeld van de persoon die hij zelf is, God. Les anges, quand ils De viennent, engelen, toen de engelen ils aankwamen, viennent toujours dans des formes humaines. ze komen altijd in een menselijke vorm. Je n'ai jamais vu un ange vient ou lit dans la Bible avec des ailes. Ik heb nog nooit gezien een engel die is gekomen met vleugels. Oh, dat is in een menselijke vorm. Oh, les anges sont des êtres spirituels, invisibles. En de engelen die zijn de onzichtbare, spirituele bezijn van een persoon. Pour un ange n'a beauté à ange. Om de engel te zien in de schoonheid van een engel, Et c'est que l'on a la vision spirituelle. moet jij de spirituele visie hebben. Parce que l'ange a ça être spirituel. Want de engel is een spirituele persoon. Et quand on va y aller, En wanneer ze neerdalen in reden op aarde, dan komen ze in de vorm van Patrick. avec la forme pasteur Deo, Ze komen in de vorm van Pasteur Deo. avec la forme pasteur Ze Pivot, komen in de vorm van Pasteur Pivo. avec la forme Mama Zola, Ze komen in de vorm van Mama Zola. avec la forme Yafou inconnu. Ze komen in een vorm van een gekte ongekend. Pour un son Om message. jou een boodschap te geven. Bien-aimé dans le Seigneur. Mijn geliefde in de Heer. Et la Bible dit, En de Bijbel verklaart. ce passage Deze a passage été écrite die was par geschreven rapport à ce que Abraham avait vu. door hetgene wat Abraham had gezien. Genèse chapitre 18
1 à 18. Genesis hoofdstuk 18. 18, 1 à 18. Vers 18, hoofdstuk 18, vers 1. La Bible dit, 18. De Bijbel verklaart. l'Éternel lui apparut parmi les chaînes des marais. De Heer Comme il verscheen op. était assis à l'entrée de sa tente pendant la chaleur du jour. Il leva, là c'est Abraham, il leva les yeux et regarda, et voici 3 hommes étaient debout près de lui. Comme il les vit, il courut au devant d'eux depuis l'entrée de sa tête et se prosterna en terre. Et il dit, Seigneur, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, ne pas ce point, je te prie, loin de ton serviteur. Permettez qu'on apporte un peu d'eau pour vous laver les pieds, c'est ce que j'avais dit tout à l'heure. Et reposez-vous sous cet arbre. J'irai prendre un morceau de pain pour fortifier votre cœur. Après quoi, vous continuerez votre route. Car c'est pour cela que vous passez près de votre serviteur. Ils répondirent, fais comme tu l'as dit. Et ça va te bénir la vie. Er zijn heel veel mensen in het leven. Ma promettant Nzambe. Ze hebben God dingen beloofd. Dieu, attends là. Oh God, wacht even hier. Je vais aller chercher. Ik ga even zoeken. Je vais venir te donner. En daarna kom ik terug om je te Banda geven. bakenda. En ze zijn de weg gegaan. Batikala kosonga te. Nooit meer teruggekomen. Nzambe azaka na place oyo tika ya nzela De kayo. Heer is nog steeds op die plek daar. Yo waar loko hij ya wacht. saki Nzambe kosala Jij hebt eloko tegen wana. God gezegd, ik zal dat Nzambe doen. azozela yo kaka De fosala. Heer wacht op jou dat jij die dingen doet wat jij Abraham moet a doen. celui-ci bas 3 personnes. Abraham heeft deze 3 mensen laten Elle wachten. avait dit Abraham alla promptement dans sa tête vers Sarah. Et il dit vite 3 mesures de fleurs de farine, pétris et fait des gâteaux. Et Abraham courut à son troupeau, prit un veau tendre et bon, et le donna à un serviteur qui se hâta de la prêter. Il prit encore de la crème et du lait avec le veau qu'on avait apprêté. Et il les mit devant eux. Il s'était lui-même à leur côté. Abraham zelf at niet. Hij stond naast hun. En hij keek naar hen hoe ze aan het eten waren. Want Abraham had begrepen dat deze mensen die gekomen zijn, het zijn niet menselijke zoals ik, maar het zijn mensen bovennatuurlijk. Als je leest, wanneer we de Bijbel lezen, jij en ik hebben de makkelijkheid om dingen te begrijpen. Want wij lezen dingen in het verleden. Maar in die tijd daar, Abraham, die kon deze dingen niet begrijpen. Zonder de openbaring. Wanneer je het woorden leest van Abraham, Abraham begreep dat deze 3 mannen, het waren niet zomaar mannen. Het waren bovennatuurlijke mannen. Abraham était aussi grand. En Abraham was ook groot. Tu ne peux prosterner que devant les supérieurs. En hij is gaan knielen boven het bovennatuurlijke. Abraham se prosterner devant ces 3 hommes. Abraham die ging knielen voor deze 3 mannen die bovennatuurlijk waren. En in de Bijbel, quand tu te prosternes wanneer je knielt devant un ange, voor een engel, il te dira, hij zal tegen jou ne fais zeggen, pas cela, doe dit niet, parce que je suis un ange. want ik ben een engel. Mais quand dans la Bible tu vois, Maar wanneer je in de Bijbel ziet un homme prosterne devant des anges, dat een man knielt voor een engel, et que les anges n'ont pas dit quelque chose, en dat de engelen niks terugzeggen, ça veut dire ce sont la présence de Dieu manifestant à 3 personnes. dus dat wil zeggen de aanwezigheid van de Heer manifesteert in de drieheid van de eenheid. L'église de Dieu, De gemeente van de on Heer. va comprendre les choses. We moeten bepaalde On dingen va demander begrijpen. à Dieu We moeten de Heer pour nous vragen ouvrir les yeux dat Hij spirituels, onze spirituele pour ogen, comprendre les zodat choses. wij bepaalde dingen Pour begrijpen comprendre les leven. surnaturels. Zodat wij het bovennatuurlijke Car Dieu est begrijpen. le Want de Heer surnaturel. is het bovennatuurlijke van onze levens. Nous venons à l'église comme si We komen naar de kerk alsof we zijn gewoon gekomen.
kerk. Ach, laat me gewoon gaan. Hey, ik heb niet eens zin in die kerk, maar laat me gewoon gaan. Ik ga, want ik heb toch niks te doen op zondag. Laat me gewoon heen gaan. En dat is het gedrag. En dat is het gedrag waarmee jij naar de kerk komt. Il prit encore de la crème et du lait avec le veau qu'on avait apprêté et il les mit devant eux et c'était lui-même à leur côté sous l'arbre et ils mangeaient. Alors il lui dit, où est Sarah, ta femme? Beaucoup d'étrangers. Vreemdelingen. Hij kent hun niet, Abraham kende hun niet. En nadat ze hadden gegeten, gingen ze aan Abraham vragen, waar is Sarah? Waar is Sarah? En hij antwoordde, zij is daar in de tent. L'un d'entre eux dit, je reviendrai vers toi à cette même époque. Et voici Sarah, ta femme, aura un fils. Sarah écoutait à l'entrée de la tente qui était derrière lui. Problème est ça qui Abraham de probleem was niet dat Abraham niet baarde. Maar het probleem is dat Sarah niet steriel. Maar het probleem was dat Sarah onvruchtbaar was. Maar profetie ou promesse ensemble pesamaki. Maar de profetie of de belofte van de Heer was gegeven. Sur Abraham et Sarah. Op Abraham en Sarai. Parce que Bangomi balait de Seigneur qui va bimisa le fils de la promesse. Want die twee die moesten de beloftezoon uit laten komen. Ik kom tot iemand zeggen. Alles wat God heeft gezegd voor jou. Het zal gebeuren. Het zal je hoofd niet omhoog zetten. Je zal niet sterven, je zal leven. Je zal erleven de werken van de Heer. Wat de Heer heeft gezegd voor jou leven. Het zal gebeuren, het zal voorbrengen. Amen. Ça va s'accomplir. Het zal voorbrengen. Tu le verras dans tes yeux. Je zal het zien met je ogen. La moni, mais ils ont matanga. La moni, je l'ai vu. Ils ont matanga. Ah, zo na ba moyemba. Nzambe. Pesa ngali kabaro yemba. Als ik kon zingen, dan had ik gezongen. Amen. Ah, Nzambe. Losambola na pokwa o pesa ngalo likabwa ko yemba. God geeft mij de gunst om te zingen. Mingi bato bazwa likabwa ko loba. Heel veel mensen hebben de gunst om te praten. Maar je kan niet praten. Sommigen hebben de gunst om te praten, maar je kan niet zingen. Mingi bato bazwa likabwa ko loba pe ko yemba ba ministère ba mwezaka na ba dimension mususu. En bepaalde mensen die de genade hebben van het zang en van het spreken, ze hebben een hoge dimensie in de bediening. Gloire soit rendue à Dieu. Glorie aan de Heer. We kunnen niet alles krijgen. De Heer die bestemt. Sarah mentit en disant, je n'ai pas ri, car elle eut peur. Mais il dit au contraire, tu as ri. Ces hommes se levèrent pour partir. Et ils regardèrent du côté de Sodome. Abraham allant avec eux pour les accompagner. Alors l'Éternel dit, cacherai-je à Abraham ce que je vais faire? Abraham deviendra certainement une nation grande et puissante. Et en lui seront bénies toutes les nations de la terre. C'est la parole de Dieu. Zo spreekt de Heer. À cause de manger, door het eten. Abraham accueillit Batouana Malam. Abraham heeft deze mensen goed ontvangen. Accueille Abraham. De ontvangst van Abraham. L'hospitalier d'Abraham. De ontvangst van Abraham. Et fondons les portes de la famille. Het heeft een deur geopend wat dicht was in de familie. Bien-aimé dans le Seigneur. Maar geliefde Jezus. Et ça n'a pas tout.
Er zijn mensen die voelen in hun. Het was niet gestuurd bij die mensen. Maar hoe hij het zelf heeft gezien. Hij zegt deze mensen die moeten komen rusten bij mij. Ik moet ze iets geven. Ik moet hun voeten wassen. Ik moet hun te eten geven. Ik moet ze bemoedigen. Zodat ze door kunnen gaan. De handeling wat Abraham had gedaan bij deze man. En God, hij zocht een generatie die hij uit kon kiezen. En Abraham, hij kwam uit Sem. Premier fils aîné, il y a Noé. Het eerste geborene zoon van Noach. En na descendant, il y a Sem. En op de nakomelingen van Sem. En comment quelque part. Het was ergens gekomen. En na quatre famille Abraham. En daar de familie van Abraham. Le numéro d'Abimaka. En daar kwam Numerot uit. Oh, ja, Bibisaka l'idée pour créer le mur de Babel. En hij was degene die de idee had gemaakt om de muur van Babel. Famille Abraham. En in de familie van Abraham. Abraham a dit qu'on a connaissance à vrai Dieu. En Abraham heeft nooit de kennis gehad van de Vader God. Abraham a komona makamo son père Terah. En Abraham zag alleen maar wat zijn vader Terah aan het doen was. Abraham a bimi la famille ya kindo qui sont okolo balelo. En Abraham kwam met de familie van de medicijnenmannen. Yaba sorcier. Hij kwam met de familie van de hekserij. Magicien. Van de magiërs. Abraham a tikala ko yeba la voix de vrai Dieu. En Abraham die kende nooit de stem van de Vader God. Mais malgré la situation de sa famille. Maar ondanks de situatie van zijn familie. Dieu cherchait une personne. Maar de Heer zocht een persoon. Malgré cette personne. En ondanks die n'avait pas la connaissance de vrai Dieu. Hij kende de kennis niet van de Vader Dieu God. avait trouvé Maar de Heer had bevonden in Abraham. Et Abraham était choisi de Dieu. En Abraham die was gekozen door God. Pour te abîmer sa nation, mon Om een andere natie uit te laten La komen. Bible dit. De Bijbel zegt. Dans le temps de Noé. In de tijd van Noach. Le cœur des hommes. De harten van de mensen. Apportait de plus en plus dans les mal. En die was alleen maar in het slecht. Et Dieu choisissait la famille de Noé. En God die had de familie van Noach gekozen. Et dans le temps de déluge. In de tijd van de overvloed. Er waren 8 personnes, maar er waren alleen maar 8 mensen die hadden overleefd. Maar toen Noach eruit kwam. Mensen die begonnen zich te vermenigvuldigen. En daar kwam de familie van Abraham uit. En God die kwam om Abraham te kiezen. Ik kom iemand zeggen vanmiddag. De dingen wat nooit gebeuren in jouw familie. Omdat jij bidt, de goede God. Vanaf jou. Aucune référence. La famille van jouw familie. Aucune référence. La passion van jouw familie. Aucune référence. Ya papa, ya papa, ya mama. Van de kinderen van jouw vader en moeder. Un homme qui a jamais connu la voix de Dieu. Een man die nooit de stem kende van God. Pourquoi nous appelons Abraham le père de la foi? Waarom noemen wij Abraham de vader van het geloof? Pourquoi? Waarom? Abraham die volgde een stem, maar hij kende de weg niet waarop hij liep. Hij nam zijn familie. Hij nam zijn knechten. En hij nam Eleazar. En hij nam Lot zijn neef. Voor Abraham. Hij zag Eleazar als een erfgename. En hij zag Lot ook als een erfgename. Want Abraham zelf op die tijd had er nog niet gemaakt. Maar de belofte van God. Het was niet gegeven voor Eleazar. Het was niet voor Lot gegeven. Maar na jaren. En toen Abraham moest scheiden van Lot. Hij had Lot de keuze gemaakt om uit te kiezen op de plek waar hij naartoe wilde gaan. Want hij hield van Lot. En Lot die had Sodom en Gomorra. Door het voedsel. Heeft Abraham de belofte van Isaac genomen. Door het voedsel. Heeft God geopenbaard aan Abraham. De dingen wat hij ging doen in Sodom en Gomorra. De Heer zei. À mon serviteur Abraham. Aan mijn knecht Abraham.
Est-ce que Nzamba ko bombe la mwana na ye? Kan God zijn Makambo ya zoli na sala na hetgene wat hij taoto. wil doen in deze tijd waar we in zijn. Est-ce que Nzamba ko bombe la ses serviteurs? Kan God verbergen al zijn knecht Makambo ya zoli na sala na de dingen taoto. wat hij wil doen in de tijd waar we Le in Dieu leven. d'Abraham, De Heere van Abraham. c'est le même Dieu. Dezelfde God die wij vandaag Le bidden. Dieu d'Isaac, De God van Isaac c'est le même Dieu que is nous hetzelfde prions. God die wij bidden Le vandaag. Dieu de Jacob, De God van Jacob c'est le même Dieu is que nous hetzelfde prions. God die wij vandaag À bidden. partir d'Abraham, Vanaf Dieu Abraham a suscité une nation. heeft God een natie laten doen opstaan. Mais avant tout cela, Maar bovenal Abraham dat avait subi beaucoup de surprises, heeft Abraham heel veel verrassingen gezien in het leven. beaucoup de choses inentendues, Heel veel dingen wat hij niet had verwacht. beaucoup de épreuves. Heel veel beproevingen. Mais Abraham a dit kakati. Maar Abraham heeft nooit verlaten God. Abraham a continué à cacher. Maar Abraham ging altijd door op zijn weg. Bien-aimé dans le Seigneur. Mijn geliefde Jezus. Et Seigneur n'a biso. Wij moeten Tous à la patologie la descendant d'Abraham. Wij moeten afkomelingen zijn van Abraham. Jésus-Christ a dit. Jezus Christus zegt. Bino bosolo bosaba na Abraham. Jullie zeggen jullie zijn kinderen van Abraham. Mais maloba Abraham ezakati na bino. Maar de woorden, de spreken van Abraham bevindt zich niet in jullie mond. Als jullie kinderen waren van Abraham, dan zouden jullie de woorden erkennen die ik tegen jullie zeg. De nakomelingen van Abraham, die kennen de stem van de goede herder. De aankomelingen van Abraham, het zijn mensen die niet alleen maar leven volgens de realiteit van het geloof. Want onze vader Abraham is de vader van het geloof. Ce n'est pas par hasard que nous prenons Abraham le père de la Het foi. is niet zomaar dat we Abraham nemen als de vader van Mais geloof. c'est parce que Abraham Maar het is omdat Abraham, ça connaît les chemins. hij heeft de weg laten Il kennen. avait cru à la parole de Hij l'Éternel. had geloof in het woord van de Heer. Abraham a zo était là, il habitait. Abraham die liep op het weg, ondanks dat hij niet wist waar hij naartoe ging. Seigneur. Maar geliefde Jezus, Chrétien. christenen, wij willen dat alles est en bien. Oh, zoals het nu gaat? Nee, niet zo. Il y a des gens qui viennent dans notre vie. Er zijn bepaalde mensen die onze levens binnenkomen. Ils viennent pas pour porter le bonheur mais le malheur. Ze komen niet om het vreugde te brengen, maar om het slechte te Des brengen. gens comme Agar, Mensen zoals la Hagar. proposition de Sarai. En ze was de voorstel van Il voyait les Sarai. promesses de l'Éternel s'attardent. Je ziet dat de belofte van de Heer Il lang disait duurt. Abraham, En je zegt sors Abraham, avec ma oh servante. ga met mijn knecht Hagar. Sors avec elle. Ga met haar. Afin que nous allons recevoir un fils. Zodat we toch een kind kunnen Et il krijgen. a la héritier. En zij zou jouw Ton erfgename héritier worden. n'est pas Ismaël. En de erfgename was niet Ton héritier Israël. sortira, c'est Sarai. De erfgename die moest uit Sarai komen. Agar était là. Hagar die was daar. Mais Agar, Maar Hagar, zij kon niet de belofte zoon baren. Sarai voyait les choses tarder. En Sarah die zag dat dingen lang duurden. Sarai voyait les choses durer. Sarai die zag dat dingen te lang duurden. En ze wilde God helpen. In het, mijn geliefde, je kan God niet helpen. Als je God wilt helpen, dan ga je een monster creëren. Le problème de l'humanité, Het probleem van de humaniteit. c'est par rapport au conseil de Sarai. Het is het was door de advies van Sarai. Parce que Abraham, Want Abraham, hij zelf, hij dacht er niet eens bij met zijn mais eigen. pourquoi Sarai a qui la même idée? Maar waarom komt Sarai Parce met que het idee? Abraham dans son tour avait aussi donné l'idée à Sarai. Want Abraham in zijn deel, in zijn kant, Bien-aimé had dans hij le ook een Seigneur. gegeven. Mijn geliefde Jezus. Même si tu passes des moments difficiles, Ook al ga je door een moeilijke momenten, ga niet in verduisternis. Ga niet in dingen wat niet klopt. Omdat je geen kledij hebt. En dan ga je naar een man omdat hij geen kleding heeft. Je gaat sterven zonder die kleding waarvoor je hebt gemaakt. Je gaat sterven zonder die schoenen. Ook heb je maar één kledij. En je wast in de avond. En in de ochtend is het weer droog. Zodat je droog kan zijn geschoten.
honneur na yote. Verkoop jouw door de materiële dingen. Ce que Dieu avait dit à ton sujet. Wat de Heer gegeven en gezegd Dieu voor jou. lui-même prendra soin de Hij ça. zelf die zal over jou waken. Lui-même prendra soin de ça. Hij zal voorzien voor jou. Opportun. In het goede moment. Dieu va revenir. De Heer zal Et komen. Dieu va te parler encore. En hij zal nog met Et ons Dieu va te spreken. promettre En de encore. Heer zal nog wat beloven. L'année prochaine, Volgend à jaar. la même époque, Op hetzelfde je tijd. reviendrai. Ik zal terugkomen. C'est toi. Op bij jou. Ta famille. Bij jouw familie. Moi, De l'Éternel, Heer. l'année prochaine, Volgend jaar. à la même époque, Op hetzelfde je tijd. reviendrai. Ik zal terugkomen. Sarah. Lokola nano boti te. Omdat je nog niet bent bevallen. Je hebt nog geen kind. Je vais te matrice les allons na sachet. Jouw baarmoeder is nog in een zak. Selon la médecine, Volgens de medicijnen, de dokters. moi son nano a kumba zenité. Een vrouw die nog nooit een zwangerschap heeft Même gedragen. à 60 ans, Zelfs bij 60 jaar. on va zen pas boti. Die kan ook zwanger worden en baren. Parce que matrice na ye, Want haar baarmoeder nano formula mi te simbi. is nog niet gevormd. Is nog niet geopend. Tango zalaka ozoko. Stel voor, het kan alleen maar zo gebeuren als je over abortus hebt gedaan. Tango yo zalaka nano elenge. Toen je nog jong was Ozoko. en je ging abortussen, je ging baby's weghalen. Donc yo so bota. Dus daar heb je al van gebaard. Mensen, dat is de waarheid. Dan heb je al gebaard. So bota. Dan heb je al gebaard. Nano bakumba mo We praten over de mensen die nog nooit een zwangerschap, een baby. Tina 60 ans. Tot 60 jaar. Ozala capacité wala ko mo. Dan heb je de capaciteit om een kind te dragen. Sarai, Nano komi vieille. je bent nog niet oud. Matrice pesa nano ya sika. Jouw baarmoeder is nog nieuw. Matrice pesa nano na sachet. Jouw baarmoeder is nog in een zak. Les jours où Nzamba kon décider En de dag dat God zal a bepalen fongola nzela. om de weg te openen. Makasi Abraham. En de kracht van Et Abraham. kosonga lokola mwana 20 ans. En die zal terugkomen als een kind. Désir Abraham. En de nakomeling Et van kosonga Abraham. lokola jeune à Die 18 zal ans. terugkomen als een 20 Parce que jaar. la promesse de Dieu Want de belofte van de va Heer. accomplir Die zal voorkomen à Sarai bij Sarai et Abraham. en bij Abraham. Un homme disait à son serviteur, Een man zei tegen zijn knecht. mon maître, Meester, tout ce que Dieu fait alles wat God doet est parfait. is perfect. Tu peux dire, mais comment ça? En je kan misschien afvragen, maar hoe dan? Il disait, Seigneur, Hij zei, Heer, mon maître, mijn meester, tout ce que Dieu fait alles wat God doet est parfait. is perfect. Et à chaque fois, il marchait avec son serviteur. En elke keer dat hij liep met zijn knecht, Ce que l'on m'a dit, als er iets gebeurde, maître, zei hij, meester, ne te décourage pas. of wees niet ontmoedigd. Tout ce que Dieu fait Alles wat God doet est parfait. is perfect. Et maître Nazaraki croyant. En deze meester was geen gelovige. Maître Naya Azalaki moto oyo abandeko kozala irrité ceux qui vont serviteur je sais malobawa. En deze meester die raakte altijd geïrriteerd als zijn knechten tegen hem zei. Un jour baké na zamba. Op een dag gingen ze naar de woestijn. Et ezaki na nyama moko sauvage. En er was een dier, een wilde dier. Akangamaki na piège. En die was vastgeraakt. Et maître Naya pona kanda. En de meester, door de woede die hij had. Abi moto alobaka nyoso nzamba sala kezalaka parfait. En hij zei, de persoon die zegt alles wat God doet is perfect. Ok, na otinda ye yenda kende kolongola nyama po sotoleka. Ik ga hem sturen om die wilde dier uit de klem te halen, zodat wij door kunnen gaan in het reis. En hij zei, hey knecht, ga die wilde dier uit de klem halen. En de knecht zei, maar het is een wilde dier. Hij gaat me doden. En de meester zei, maar jij zegt toch alles wat God doet is goed. Ga die wilde dier weghalen. En hij gehoorzaamde zijn meester. En hij ging die wilde dier weghalen. En het wilde dier
Als jij hem wilt redden, hij gaat denken dat je hem wilt aanvallen. En toen hij nabij kwam, en hij had hem uit de klem gehaald. En achter dat heeft die wilde dier zijn hand afgehakt. En toen hij terugkwam, en de meester zei, alles wat God doet is perfect. En ze gingen door met zijn afgehakte hand. En onderweg kwamen ze offers tegen. Ze kwamen de oerwoudmensen tegen die offers gaven. En ze zeiden tegen de meester, zodat we jullie door kunnen laten gaan, moeten jullie ons één persoon geven. Wij moeten die persoon offeren. En hoe we hier zijn, we moeten iemand opofferen. En de meester zei, knecht, ga jij maar, jij wordt opgeofferd. En de knecht zei, maar ik ben altijd trouw. En de meester zei, alles wat God doet is goed. Ga, jij wordt opgeofferd. En deze knecht ging met zijn afgehakte hand. En deze mensen hadden alle vuur, alles hadden ze goed voorbereid. En de meester die ging terug naar huis. En de meester lachte hem uit en hij zegt altijd, ziet hij nu alles wat God doet, wat zogenaamd goed is? Laat hij nog een keer komen om die woorden tegen mij te zeggen. En deze mensen die hadden alles gedaan. Ze hadden alles voorbereid en nu wilden ze hem opofferen. Maar ze moesten die persoon controleren op de lichaam. Of hij compleet was. Zelfs de duivel neemt niet incomplete dingen. En jij geeft God de incomplete dingen. En jij geeft de Heere dieren, offers, wat niks nuttig is. De restante offers. De offer waarvan jij zelf weet, het gaat je niks doen. De restanten die je hebt en je blijft nog met nog restanten, dat geef je aan God. En toen die offerhoofd keek naar de lichaam van de knecht. En hij zegt van, maar wat is die persoon, wat is die offer die jullie hebben meegenomen? Want hij is incompleet. Hij heeft maar één hand. En hij zegt, ga terug. En toen hij terugkwam bij de meester. En de meester ben je terug? Hij zei, meester, alles wat God doet is goed. Les circonstances de la vie. En dat is de opmerking van het leven. Les circonstances de omstandigheden van het leven. De la vie. Van het leven. C'est pour te former. Het is om je te vormen. Avoir le cœur de Dieu. Zodat je de staat hebt van God. De plus en plus on s'approche de Dieu. Nadat jij dichter tot God komt. Et de plus en plus on se sépare d'Amoki. En zo scheid jij je van de wereld. Et la Bible dit. En de Bijbel zegt. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. La Babylone. In Babylon. Ze waren de goede en de ware God aan het aanbidden. En malgré leur adoration. Ondanks hun aanbidding. De wet was gegeven. De persoon die de God van Israël gaat aanbidden, die gaat naar het vuur. Die gaat naar het put van het leven. Mijn geliefde in Christus. Ook al is er wet geschreven. Ook al is het al bestempeld. Continue à adorer ton Dieu. Ga door met jouw God te aanbidden. Même si les circonstances de la vie. Ook al de omstandigheden van het leven. De la vie. De beproevingen van het Continue leven. à prier ton Ga Dieu. door met bidden met jouw God. À cause de la prière. Door jouw gebed. Daniel. Dans la fosse au lion. In de vos van était sauvé. de leeuw. Hij was gered. Et la parole de Nebuchadnezzar. En de woorden van Nebuchadnezzar. Était changée. En die was veranderd. Le Dieu de Daniel. De God van Daniel. Et le tout-puissant. Hij is de allemachtige Et God. toutes les langues de la terre. En dat iedereen in het land. Adore le Dieu die de moet Daniel. aanbidden de God van Car le Dieu de Daniel. En wanneer de God van Il est Daniel. digne de sauver. Hij is vaardig om Il te est digne de redden. garder. Hij is vaardig Il om est te digne de redden. délivrer. Hij is vaardig Le om te Dieu de redden. Daniel. De God van Il est le Daniel. tout-puissant. Hij is de allemachtige. Même si dans les fournaise En à zelfs temps. in het vuur. Monte les opéras. Het vuur die Un huitième gaat degré. in de
8e decree. In het 7e dag. En ook al komt corona. Vaccin of geen vaccin. Test of geen test. Maar omdat ik l'adorateur de Dieu, je sers ik zal er de présence de quatrième personne va se révéler. Dieu se révèle. Oh, c'est dit. Hij zal zich meteen openbaren. God. Dans ce temps que nous vivons, in de tijd waar we in cela leven. est réservé seulement pour les fils d'Abraham et les filles d'Abraham. Het is alleen maar gereserveerd voor de zonen van Abraham. Car Abraham est notre père de la foi. Want Abraham is onze vader van geloof. Nous ne marchons pas par les vues. We wandelen door het zicht. Nous ne marchons pas par les problèmes que nous voyons. We wandelen door de problemen die wij Nous marchons zien. comme notre père Abraham. Maar wij wandelen als onze vader Qui Abraham. sortait dans sa famille. Hij ging uit zijn Il ne familie. connaissait pas les chemins. Hij wist de weg Il niet. laissait la famille de ton père Hij et de son liet de père. familie Il ne achter. connaissait pas les Hij chemins. kende de weg niet waarop Par hij la liep. foi, Maar van het geloof ferme assurance. is een standvastig Des verhaal choses van de dingen. on a encore espéré. Ik verwacht Elles het. ont mon atteint. Maar ik zie het nog niet. Dès Samuel 22, 31 lobby. 2 Samuel. La voix de Dieu sont parfaites. De wegen van de Heer zijn perfect. Ne te découragez pas, chrétien. Ontmoedig je niet, christenen. À cause de la surprise de la vie. Door de verrassingen van het leven. David a dit, David zegt, ta parole est une lampe à mes pieds jouw woord is een lamp op mijn voeten. et une lumière sur mon sentier. En het is een licht op mijn Je ne crains wegen. rien. Ik vrees niks. Il a dit, Hij heeft même gezegd, si je traverse en l'ombre ook des al vallées de ga la ik door mort, het dauw, door de dood. je ne crains aucun mal. Ik vrees geen Car ta enkel. houlette et ton bâton me Want rassurent. uw rijvader Nous allons sur la postérité Ik praat d'Abraham, over de voorspoed van les Abraham. fils De d'Abraham zonen van et les Abraham. filles En de d'Abraham. dochters van Abraham. Par eux, ma cocotte, De mensen die kunnen malgré ma binnentreden. surprise, Ondanks de malgré les verrassingen. imprévus, Ondanks de il beproevingen. reste toujours Maar ze debout. blijven altijd Je staan. peux tomber, Ik kan mais je vais me vallen. révéler. Maar ik zal weer Car la Bible opstaan. dit, Want de Bijbel mon verklaart. serviteur, Mijn knecht. mon serviteur, Mijn knecht. mon Mijn serviteur knecht. est tombé 7 Die kan fois. 7 keer Et 7 fois je vallen. le En 7 révélerai. keer zal hij Reste opstaan. fidèle Blijf et geloven. crois ton Dieu. En geloof in jouw God. Je parle Ik spreek. aux postérités d'Abraham. Ik praat over de nakomelingen van Abraham. Les fils d'Abraham. De zonen van Abraham. Abraham, c'est un père is een vader générationnel. van de generaties. Dieu d'Abraham, De God van Abraham, d'Isaac van Isaac et de Jacob. en van Jacob. De Jacob Van Jacob a sorti Israël. en daar kwam Israël En uit. Israël En Israël a sorti les Lévis. en daar kwam de Levieten Et uit. à Israël En in Israël a sorti Juda. en daar kwam Juda Or uit. Juda, En Juda, c'est la royauté. het is de koninkrijk. Lévi, c'est la Het sacerdoce. is de hoge Et priester. Lévi et Juda Levi en Juda a sorti kwamen les uit. fils De zoon du Très-Haut, van de le hoogste. Tout-Puissant. De allemachtige. Jésus-Christ de Jezus Christus van Nazareth, Nazareth. l'homme de Galilée, celui qui était retiré En die was et il le sait. zouden nog Il niet est le zijn. maire. Jésus, Jezus, il est le maire. hij is hetzelfde. Le fils d'Abraham, De zoon van Abraham. le fils De d'Abraham. zoon van Abraham. Il est le fils d'Abraham. Hij is de zoon van Abraham. Oh, le fils En d'Abraham, de zoon van Abraham, c'est quelqu'un qui marche dans la foi. het is iemand die loopt op de hoogte. Monsieur, la Bible De dit, Bijbel zegt, rachetez le temps. koop de Les tijd. jours sont mauvais. Want de tijden Et zijn nous, slecht. chrétiens, Wij nous christenen, n'arrivons pas par rapport aux réalités. wij leven niet door de realiteit. Mais nous vont par rapport à la foi. Maar wij leven door het La geloof. foi est Het différente. de geloof réalité. is anders dan de realiteit. La foi, c'est la vérité. Het geloof is de realiteit. La foi, c'est lui-même. Het hoofd is Christus zelf. Il a dit, il est le consommateur de notre foi. Hij is de zinnen, de Il a dit, sans maker. la foi, personne ne En verra zonder Dieu. het hoofd kan niemand God zien. Abraham avait la foi. En Abraham die had het Et hoofd. Wazala qui a crié En par daarom sa was hij verwelkomd. Abraham azala qui la foi. Abraham die had het Et geloof. Wazala qui Isaac. En daarom nam hij Isaac. Abraham azala qui la Abraham foi. die had het geloof. En Wazala le père des En daarom nations. is hij de vader van de natie. Abraham Abraham a pris à tout. die had alles verbroken.
Abraham est sorti. Hij is uitgekomen. Avant la loi. Voor de wet. Moses is sorti d'Abraham. Is uit Abraham gekomen. Tous les prophètes. Alle profeten. Sont sortis d'Abraham. Die zijn uit Abraham gekomen. Chrétiens. Christen. Nous avons une référence. We hebben een referentie. C'est notre père Abraham. En dat is onze vader Abraham. Et quand nous lisons la parole. En wanneer wij het geschrifte lezen. On va lire la parole. Hoe moeten wij het Bijbel lezen? 366 degrés. Wij moeten het op 360 graden lezen. Volledig. Lees niet. Niks nuttig. Maar lees om te begrijpen wat gaat gebeuren in de toekomst. Wanneer we praten om de verhaal van Abraham te verstaan. Zijn leven had heel veel beproevingen. Maar Abraham is als een overwinnaar eruit gekomen. Als jouw vader van geloof, Abraham, als een overwinnaar uitgekomen. Jij zou ook als een overwinnaar eruit komen. De Bijbel verklaart. Ils ont vaincu. Ze hebben overwonnen. À cause de leur témoignage. Door hun getuigenis. Et au sang de l'agneau. En door het bloed van het lam. Nous sommes plus que vainqueurs. En wij zijn meer dan overwinnaars. Par celui door hem qui nous a aimés. C'est l'éternel Dieu des armées. Het is de Heer. Bien-aimé dans le Seigneur. La vie est faite dans des épreuves. Het leven is gemaakt in beproevingen. Mais ne reste pas là. Maar blijf niet daar in je beproeving. Je continue. Ik ga door. Bien-aimé. Mijn geliefde. La mort. De dood. Kan komen. Ik kan tegen iemand zeggen. La bonne santé. In een goede gezondheid. N'est pas l'assurance de la vie longtemps. Is niet de zekerheid van een lang leven. Et la maladie aussi. En de ziekte n'est pas l'assurance. Is geen zekerheid. Tu vas mourir demain. Dat je morgen gaat sterven. Je l'ai vu dans ma famille. Ik heb het gezien in mijn familie. Mon oncle. Mijn oom, de broertje van mijn vader. Mon père, il avait eu AVC raté. Mijn vader had een hersenbloeding. Il voit plus bien. Hij ziet niet meer. Il est maladif. Hij is continu ziek. Mais son petit frère disait souvent. En zijn broertjes zijn altijd. Grand frère. Broer. Le jour où tu vas retourner dans ton demeure éternelle. De dag dat je zou sterven bij je laatste rustplek. Je prendras rien. Ik zou niks nemen. Je vais peut-être prendre un gobelet. Ik zou misschien een beker nemen als een symbool. Mais aujourd'hui, c'est mon père dans un gobelet comme symbole. Maar mijn vader die nog steeds in leven. La personne qui était forte. En de persoon die in vorm was, mijn oom, die is overleden. La vie que tu vis aujourd'hui. Het leven die jij vandaag leeft. N'est pas l'assurance que het is niet de zekerheid dat jij morgen zal zijn. Aujourd'hui, tu dois prendre des décisions. Moet jij een beslissing nemen. Pour ta vie. Voor jouw leven. Demain t'appartient pas. Morgen is niet van jou. J'ai entendu la femme de pasteur Viri. Ik heb gehoord de vrouw van pasteur Viri overleden is. Pasteur Viri, Amsterdam, moi c'est né en Koufi hier. Zijn vrouw is gisteren overleden. Bien-aimé dans le Seigneur. Mijn geliefde Jezus. Oh, moi c'est Azara qui n'en fort. En deze vrouw die was sterk. 2 mois passés, Azara qui n'en fort. 2 maanden geleden was op de bruiloft van haar eigen dochter. Maar vandaag, hoe we zo praten. Ze is niet meer in leven. Ze is niet meer in leven. La beauté c'est quoi? Wat is de schoonheid? C'est quoi? Wat is de kracht? Quand tu penses à cause de Jij ta beauté, denkt aan je schoonheid. En dat je God tu kan penses à cause de ta force. Je denkt aan je Que tu eigen peux kracht. gagner Dieu. En dat je God kan overwinnen. Maar geliefde Jezus. Neem vandaag de beslissing. Want morgen behoort jou niet. Dieu peut permettre les choses qui sont remplaçables. De Heer kan toelaten de dingen die onvangbaar zijn. Et quitter ta vie. Om jouw leven te verlaten. Pour amener dans sa présence. Om jou te brengen in zijn aanwezigheid. Mais éloigne pas de Dieu. Maar verbreid je niet van de Heer. Surprise de la vie. Door de verrassingen wat je krijgt. Mais éloigne pas de Dieu. Maar ga niet weg van God. À cause des choses que tu es en train de perdre. Door de dingen wat jij verliest. Approche-nous à Dieu. Kom tot de Heer. Cherchez Dieu pendant qu'il se trouve. De Heer zolang jij prions Dieu, il est présent. Bid de Heer, hij il est là, Emmanuel. Hij is daar, Emmanuel. Et il attend tes prières. En hij wacht op jou. Est-ce que quelqu'un peut prier? Kan iemand bidden? Cet après-midi. Deze namiddag. Dis Seigneur. Zeg Heere. Na personne sur ik geef alles van mij. Et prenne à jou. Bij jou. Sta waar je bent.
Les imprévus de la vie. De beproevingen van het leven. Les surprises de la vie. De verrassingen van het leven. Cela n'est pas dit que. Dat zegt niet dat. Et pour enterrer yo. Dat het jou gaat begraven. Et ça pour former mon thème. Het is om jouw hart te vormen. Et ça pour former yo. Het is om jou te vormen. Tu es en train de passer. Je gaat door. Tu es en train de passer. Je gaat door. Dans des situations difficiles. Door situaties. Et toi-même tu le sais. En jij weet. Et toi-même tu sais ces problèmes. En jij kent jouw probleem. Je vais prier Dieu. Ik wil bidden tot God. Je vais chercher Dieu. Ik wil God zoeken. Bien-aimé dans le Seigneur. Mijn geliefde Jezus. D'autres choses sont difficiles. Sommige dingen zijn moeilijk. Mais n'est pas dit qu'il est impossible. Maar dat wil niet zeggen dat het onmogelijk Il is. est difficile, oui. Het is moeilijk, ja. Mais n'est pas impossible. Maar het is niet onmogelijk. Chaque jour de ma vie chrétienne. Elke dag in mijn christelijke leven. Ik begrijp dat. Aujourd'hui, j'ai déjà 18 ans dans le ministère ou dans la vie chrétienne sérieux. 18 jaar vandaag in het serieusheid in het bediening. Quand je dis sérieux, sérieux. Wanneer ik zeg serieus, serieus. 18 jaar. Je n'ai jamais gardé à côté. Ik ben nog nooit langs de L'homme qui laissait les femmes. Een persoon met La één personne vrouw. nous dépise même pour la tendance à ma belle Ibanda. Ik heb nog nooit een C'est possible. Het is mogelijk. C'est possible. Het is mogelijk. C'est possible. Het is mogelijk. De tenir Om te blijven. jusqu'à la mort. Tot de dood. Et rester fidèle jusqu'à la mort. Tot de dood. Dieu est là. God is daar. Est-ce qu'un homme peut commencer à prier? Kunnen wij beginnen met Est-ce que tu peux commencer à élever ta Kun voix? je beginnen je stem op te Demande à heffen. Dieu. En vraag de Dis Heer. à Dieu. Bid tot Dis God. Seigneur, garde-moi fidèle. Zeg tegen Heer, behoud voor mij trouw. Behoud mij trouw. Si j'ai trouvé Élève ta voix. grâce à tes yeux, Ne me prive pas ta gloire. Ne me prive pas ta gloire. Élève ta voix, parle à Dieu. Ne me prive pas ta gloire. Ne me prive pas ta gloire. Oui, je me donne en sacrifice. Ne me prive pas ta gloire. Ne me prive pas ta gloire. Oui, je me donne en sacrifice. Ne me prive pas ta gloire. Ne me prive pas ta gloire. Het is door middel van geloof. Dat je zal zeggen tegen deze berg. Ga weg vandaar. En groei uzelf in het water. Dieu n'est pas ton problème. De Heer is niet het probleem. Mais c'est la montagne. Maar het is het berg. Je ne sais pas quelle est la montagne qui te rend ta vie. Ik weet niet welke berg voor u staat. Mais ce qui est vrai, Wat waar is. Dieu nous a dit par la foi. De Heer heeft gezegd door middel van geloof. Vous direz à cette montagne. Jullie zullen zeggen tegen deze berg. Frère. Geliefde. C'est toi qui connais cette montagne. U kent de berg die voor u staat. Il est vrai à ce moment. Het is waar dat op dit moment. Tu as de la foi. Als u geloof hebt. Tu écoutais la parole de la foi. En u heeft het woord gehoord van het geloof. Commence à réaliser. Begint te realiseren. Que celui qui est en toi est le plus grand que celui qui est dans Dat ce de monde. persoon die in u is veel groter. Ton Dieu est plus grand que ton problème. De Heer is groter dan uw probleem. Quel que soit ce que tu passes dans la vie. Wat er ook gebeurt in uw leven. Mais je veux bien aimer que tu élèves ta voix. Ik wil dat u uw stem verheft. Et que tu prends l'autorité. En dat u autoriteit neemt. Et tu dis non à ta situation. Dat u zegt nee tegen de situatie. Seigneur, tu m'as dit je serai la tête et non la queue. U heeft gezegd ik ben het hoofd en niet de staart. Commence à prononcer des mots. Begin woorden te Déclare verklaren. dans ta vie, bien-aimé. Begin te verklaren in uw Tu ne leven. peux pas venir chaque jour à l'église. U kunt niet elke dag naar de kerk Et komen. rentre le même. En hetzelfde La teruggaan. Bible dit personne ne vient auprès de lui. De Bijbel zegt niemand komt zo naar Et qu'il hem. rentre le même préduit. En gaat niet met lege handen terug. Le Dieu de la Bible est là. De Heer
schrijver van de Bijbel is hier. Le Dieu de notre Père Abraham est là. De Heer van onze vader Abraham Quand is je hier. parle comme ça, Wanneer ik zo praat, je vois ce que le Saint-Esprit est en train de dan faire. zie ik wat de Heilige Geest aan het doen is. Il est en train de guérir. Hij is aan het genezen. Il est en train de Hij restaurer. is aan het herstellen. Je le connais, je sais ce qu'il Ik fait. ken hem en ik weet wat hij aan Je het doen connais ce is. Dieu-là. Ik ken die Là où God. il m'a ramassé. Waar hij me heeft Il genomen. dit, je suis avec toi. Ik ben met jou. Et je serai avec toi. En ik zal altijd met jou Peu zijn. importe ta situation, Wat ook je que situatie mag l'Esprit de Dieu zijn. Tout-Puissant, Maar dat de Heilige El Geest, Shaddai, El Shaddai, est en train de toucher quelqu'un. iemand mag On fait de raken. la mener bien-aimée, Om jou te de la brengen bassesse van waar u was. à l'honneur, Naar het eren. de la maladie à la guérison. Van ziekte naar Oui, genezing. reçois cela. Ja, ontvang het. Oh Saint-Esprit, je veux un peu de silence dans la salle. Ik wil stilte in de zaal. Je veux que le Saint-Esprit parle avec quelqu'un maintenant. Ik wil dat de Heilige Geest spreekt tot iemand. Reste connecté. Blijf geconnecteerd. Oui, Ja, oui. ja. Il y en a des paroles qui ont été dites dans ta vie. Er zijn woorden uitgesproken over jouw leven. Oui, Ja, il y en a des réalités. er zijn realiteiten. Quand tu regardes ta vie, Wanneer je kijkt naar jouw leven, et barricadé. je ziet heel veel dingen gebeuren. Mais Dieu ne te demande pas beaucoup de choses. Maar de Heer vraagt niet veel van jou. Cet après-midi, crois seulement. Hij vraagt deze namiddag om alleen te geloven. Réalise là où tu es venu. Realiseer van waar je vandaan komt. Regarde ta famille. Kijk naar jouw familie. Regarde ton passé. Kijk naar jouw verleden. Pourquoi tu passes toutes ces choses? Waarom dat je al die dingen hebt meegemaakt. Dieu fait toutes choses pour un but. De Heer doet alles voor een C'est reden. pour cela il a dit. Vandaar dat hij heeft gezegd. Je vous ai donné un esprit. Ik heb jullie een geest gegeven. Non pas de timidité, Niet van schaamte, mais de force. maar van kracht. Il dit vous marcherez sur les scorpions Hij zegt, je zullen wandelen boven de et scorpioenen les serpents. en de slangen. Je veux voir quelqu'un de la foi Ik wil iemand van geloof dans la zien, salle hier in de zaal, s'agiter, die kan opstaan. marcher sur son problème. Die kan wandelen op Marcher zijn sur sa problemen. maladie. Die kan wandelen Et op déclarer. zijn ziekte en verklaren. Comme les gens qui prient à Kinshasa. Net als mensen hoe ze Il binnen in dit, je Afrika. refuse les Ze serpents. zeggen, ik Je weiger. refuse l'échec. Ik weiger om te Je refuse la falen. pauvreté. Ik weiger Je veux voir de armoede. filles et de fils d'Abraham Ik wil qui zonen ont zien pris van à cette Abraham. parole, Die geloven qui vont in zijn commencer à woord. déclarer maintenant dans la Die salle, beginnen te qui vont verklaren. commencer à faire des gestes de la foi, Die qui vont bewegingen dire gaan doen, Seigneur, geloven tel en que je zeggen, marche, hoe ik je marche wandel. sur ma maladie, Ik wandel je boven marche sur ma mijn situation, ziekte. Ik wandel je boven dis je ne mijn divorcerai situatie. pas, Ik zal niet je dis scheiden. ces problèmes, Ook al die je dis non à problemen. cela, Ik zeg nee. je veux voir des hommes et des femmes Ik de la wil foi, mannen en vrouwen parce die que van bien geloof. aimé, Want la Bible dit que geliefde, nous avons de l'être Bijbel et zegt l'esprit dat wij de et le geest hebben mouvement. ontvangen. J'ai besoin de voir les mouvements dans la Ik wil salle. beweging zien in de J'ai zaal. besoin de voir les mouvements dans Ik la wil salle. beweging Les zien gens in de qui zaal. vont voir Mensen là die où les willen choses ne zien. marchent pas. Waar je niet Mais ziet. quand ils marchent dans la salle, Wanneer jullie ils wandelen in de déclarent zaal. tel que je marche. Je zegt hoe ik Mon loop. finance marche. Mijn financiën Tel aan que het je wandelen. marche. Hoe ik Mon loop. mariage marche. Mijn huwelijk Tel que werkt. je bouge. Hoe ik beweeg. Mes enfants bougent. Mijn kinderen Tel que je bewegen. bouge. Hoe ik Mon beweeg. ministère Mijn bouge. bediening is aan Ma het santé bewegen. bouge. Mijn Je veux gezondheid voir is des aan het femmes de foi. bewegen. Ik wil Des vrouwen zien hommes de van foi. geloof. Ils sont où? Waar zijn Tu ze? es où? Waar Oh, zijn je ze? vois que des intellectuels qui sont dans la salle. Ik zie alleen Mais je veux voir des hommes et des femmes de la foi qui marchent. Die wandelen. Oh, je vois. Oh, ik zie. Oui, tu es là. U bent hier Tu dis aanwezig. non à cette En situation. je zegt nee Tu tegen es en de train de mettre situatie. la parole que tu as écoutée en pratique. Je zet het Tu woord in de marches sur praktijk. ton mariage. Je wandelt Tu boven marches je sur la huwelijk. coutume. Je wandelt Tu boven de marches sur la traditie. sorcellerie. Je wandelt boven Tu de dis c'est par la foi. Je zegt het door Je middel van crois geloof. que ma situation a changé. Dat mijn situatie Oui, Ja. toi qui bouges, U die aan que het ton bewegen finance bent. bouge. Dat die financiën Toi qui bouges, U die que ton beweegt. mariage bouge. Dat uw huwelijk mag Toi qui bewegen. bouges, Jij die que ton beweegt. ministère bouge. Dat uw bediening Toi qui beweegt. bouges, Jij die que ta beweegt. santé bouge. Dat uw gezondheid Je déclare beweegt. au nom de Jésus que toute personne qui pousse dans la salle, que les choses bougent sur ta vie. Reçois cela. Toi qui obéis à la parole. Toi qui obéis à la parole. Qu'il te soit donné tel que tu le veux. Je parle aux gens qui obéissent par la parole des prophètes. Je me lève comme les prophètes dans la salle. Et que toute personne qui bouge
bougent. Que tes études bougent. Que le projet de mariage bouge. Que ton travail bouge. Oh Père, tu as dit l'obéissance paye. Que toutes les personnes qui bougent dans cette salle, ils reçoivent le miracle maintenant. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, je dis que toute personne qui bouge, que sa santé bouge, que ses entrailles bougent, que son finance bouge. Au nom de Jésus, je parle aux hommes et aux femmes qui bougent. Au nom de Jésus, recevez cette bénédiction. Recevez cette bénédiction. Oh Shabba-ba-ba-ba. Poliabala Seka. Yamandolo Seka. Merci parce que les poches de mon frère ont bougé. Dank u wel dat de zakken zijn gaan bewegen. Merci Seigneur pour l'obéissance de ce peuple. Dank u wel voor de gehoorzaamheid van het Je volk. te mets en épreuve, oh Dieu. Ik zet u in een proef. Que toute personne qui obéit à cette parole, Dat elke persoon die is gaan ce n'est qu'il ne gehoorzamen, sorte pas de ce lieu comme ça. dat hij niet zomaar hier Voilà la weggaat. raison pour laquelle j'invoque le Saint-Esprit. Daarom voor de reden dat ik vraag dat de Heilige Geest Revêtisse ton peuple maintenant. ons mag bekleden, bedekken. Merci Daddy. Dank u wel, Vader. Merci Abba. Dank u wel, Abba. Tu es l'initiateur, U bent hier. le producteur de miracles. U bent degene die wonderen Tu es le verricht. guérisseur. U bent de persoon die geneest. Merci à toi Seigneur. Dank u wel, Nous God. te bénissons. Wij Nous zegenen te u. disons merci pour la Wij parole. zeggen dank u wel voor het Une woord. parole qui nous a affranchis, Een woord die ons heeft qui laten nous a donné la denken. force. Die ons de kracht heeft gegeven. Oh Père, O Vader. merci. Dank u wel. Merci. Dank u wel. Je vois une femme qui sort dans un bien-aimé dans un sépulcre Ik zie een vrouw die uit de put komt. parce qu'elle a bougé dans sa vie. Want ze ging bewegen. La nuit, il y a deux chiens qui te suivaient. In de nacht waren er 200 die jou gingen achtervolgen. Tu es dans la salle, c'est une femme. Je bent in de zaal, het is een Tu es vrouw. arrivé deux chiens qui Je had te gedroomd suivaient. dat 200 jou gingen achtervolgen. Tu es là dans la salle. Je bent hier in de zaal. Et il y a 2 semaines, tu as fait aussi ces songes. En 2 weken geleden had je het ook weer C'est un gedroomd. songe de combat. Het is strijd. Tu es là. Je bent hier. Et c'est ton jour. En vandaag is jouw dag. C'est ton jour. Het is jouw dag. Seigneur, merci Vader, dank u pour wel. l'obéissance de cette femme. Voor de gehoorzaamheid van deze Toi vrouw. qui l'as fait sortir de ce sépulcre. U die haar heeft eruit gehaald van de situatie. Elle ne mourra pas. Ze zal niet sterven. Elle vivra. Ze zal leven. Elle rencontrera tes En œuvres. ze zal uw werken zien. La Bible dit vous serez fermé par la justice. De Bijbel zegt jullie zullen bevrijd worden. Et nous croyons En wij geloven que nous sommes tes enfants. dat wij uw kinderen Nous zijn. voulons te donner We willen u geven une offrande d'acclamation. een offer van Que les gens applaus. reconnaissent que tu es Dat le wij Seigneur. erkennen dat u de Tu es Heer le bent. roi des rois. Dat u bent de grote. Alléluia. Halleluja. Nous bénissons le Seigneur pour la parole. We zegenen de Heer voor het woord. Je bénis bien-aimé pour l'idée. Il y a encore le mercredi. U kunt woensdag komen. Nous continuons toujours de parler bien-aimé We gaan